Hallo kijkers van Shine Sprites, welkom bij een gloednieuwe video. Vandaag ga ik Pokémon kaarten openen en dit keer niet op stream, maar op een video. We hebben een wat andere setup dan de vorige keer. We hebben dit ook nog gebruikt tijdens de 60 uur livestream en ik ben er heel erg tevreden over. Het werkt voor mij gewoon een stukje beter. We hebben hier de gloednieuwe tussenset, de laatste Sword and Shield set, Crown Zenith. De eerstvolgende set komt eind maart uit als ik het goed heb. Wel als ik op vakantie ben, maar hij komt wel uit en hij is ook al besteld, dus hij komt deze kant op. Crown Zenith is een tussenset, wat betekent dat er geen boosters van worden verkocht en dat betekent ook dat er dus ook geen volledige boosterboxen zijn. Het is echt een tussenset. Tussensets zijn wel altijd leuk, vind ik zelf. Dit is de laatste set met normale omlijning. Ze gaan vanaf de volgende set gaan ze de Japanse omlijning gebruiken. En dat is alleen maar positief, want er wordt het zilveren omlijning en dat ziet er gewoon veel mooier uit. Ik ga hem eens heel even openen. Kijk eens aan, we hebben hier zo'n Lucariootje. En dan gaan we eens even kijken wat er allemaal in zit. Overigens gaan we buiten dit... Ik had even de prullenbak moeten pakken. Ik ga even de prullenbak pakken. Ik ben er. We gaan in deze video buiten de Pokémon kaartjes hieruit openmaken. Gaan we nog iets meer doen. We gaan ook alle codes die ik ooit heb gehad in Pokémon kaarten. Dus in de afgelopen jaren die we hier op het kanaal hebben geopend. Die gaan we allemaal in TCG Live ook openen. Ik heb ze er allemaal al ingezet. Behalve natuurlijk die ik hierin krijg. Dus dat hoef ik niet meer te doen. Dus dat gaan we ook nog doen in deze video. Dus blijf vooral kijken als de 10 pakjes leeg zijn. Want het zijn namelijk 10 pakjes. Ik heb dus wel eens een ETB gehad waar dus een pakje miste. Dit zijn er gelukkig wel 10. Weer een heel pak met energy kaarten die in elke ETB zitten. Wat ik altijd een beetje onzin vind. Maar ja, het zit er wel in, dus ja. Laat ik dit op de grond gooien, zo. Rotsenvlot. Een pakje met van die hoesjes die ik toch nooit gebruik. Wel mooie hoesjes zijn dit. Ondanks dat ik niet zo'n Lucario fan ben. Weer een nieuwe codekaart die ik zeer zeker ook straks nog ga toevoegen. Een promo kaart. Die zal ik jullie heel even laten zien. Het is een hele vette V-Star Lucario op front. Dus dat is een zeker mooie. Die gaan we wel eens even sleeven. We hebben van die tussenvak dingen. Die gaan we ook gebruiken. En nog wat van die dobbelstenen en onzin en zo die er altijd in zitten. Die zijn allemaal niet zo interessant. Die gooi ik hier even op de grond. Net als de verpakking hier. Dan ga ik wel even kijken wat dit is. En dan gaan we de eerste pakketjes openen. Ze zien er allemaal hetzelfde uit. Je hebt dus niet 4 verschillende card arts, wat ik een beetje apart vind. Ik zal trouwens eerst die ene Lucario even openen. Bijna hetzelfde, joh, Lugia en Lucario. Zo. Doe ik hem wel even in een hoesje, want het is wel een vette kaart. Ondanks dat hij natuurlijk niet speciaal is, want... Iedereen die de ETB koopt, krijgt deze Lucario V-Star. Maar het is wel een hele vette kaart. Dus laten we daar eventjes rekening mee houden dat die dus niet veel waard is. De Crown Zenith, eerste pakje, gaan we nu openen. Zo. Codekaart voor straks. 1, 2, 3, 4. We beginnen met een Light Energy. Dan gaan we naar Electric. Rescue Carrier. Wat vaak met tussensets gebeurt is dat ze heel snel uitverkocht raken. Daarom had ik hem van tevoren gelukkig besteld. Anders had ik er niet meer aan kunnen komen. Girafarig. Grubbin. Skrelp. Oh, dit ging niet goed. Wooloo. Sorry hoor. Dat ging niet heel lekker. Helioptile. Ponyard. En oeh, holy shit. Dit is een vette kaart. Oeh, holy shit. Dit moet een goede kaart zijn. Ja, het is een secret rare. Wow, hele zieke kaart.
staat er allemaal op? Crobat. Glacier. Samacenta. Yo, dit is een hele zieke kaart. Ik denk dat het een van de top pools is. Gaan we zo even checken, want er zitten bij ETB's altijd zo'n boekje met alle kaarten die in de set zitten. Dus laten we dat eens gaan bekijken hoe speciaal die kaart is. Maar wel een hele vette first pool. Eerlijk is eerlijk. Tweede pakketje, gaan we nu openen. We hebben hier Fighting Energy, Pinkurchin, Rare Candy, Bisharp, Corphish, Pawniard, Seal, Rockruff, Aaron. Oeh, een full art, een alternate art Comfey, een hele interessante kaart. En een Oranguru. Hele interessante Comfey kaart. Oh, best wel vet. Ik ben niet per se een een Comfey lover, maar het is wel een vette kaart. Niks aan gelogen. Zo, we hebben hier Fire Energy. Graveler, Rare Candy, een Luxio die niet scherp wil stellen, Luxio, Sunflora, Sunkern, Koffing, Oddish, Salandit, Energy Surge, Seal. En Dragalge. Dit was niet zo'n goed pakketje. Maar die mogen er ook tussen zitten. Natuurlijk. 3 pakketjes down. 7 pakketjes to go. We hebben een... volgens mij zag ik klimmertjes. Een Energy, Digging Duo, Graveler, Pokémon Catcher, Tangela, Baltoy, Galarian Meowth, Wilmer, Shinx, een Shiny Charjabug, en Rakaza V-Max, holy shit! Een Shiny Charjabug en een Rayquaza V-Max. Yo, ziek! Heel ziek, heel ziek. Dit is een goed pakkie geweest. Dit is zeker een goed pakkie geweest. Holy shit. Nice. Ik wist niet dat er in deze subset ook shiny zaten. Dus dat is wel leuk om te zien. Zo'n Charjabug is ook meteen zo'n goede shiny, zeg maar, die je zo duidelijk ziet, weet je wel. En ook omdat er nog andere Charjabug achter staan ook. We hebben hier een Fire Energy. Friends in Sinnoh. Gloom. Great Ball. Yanma. Pawniard. Bidoof. Potion. Galarian Mr. Mime. Holy shit. Een Zacian Alternate Art. Oh, en er zat ook een Enamorous bij. Holy guacamole. Dit is een hele vette kaart. Oh mijn god. We boffen wel met deze ETB. Ik heb slechtere ETB's gehad. Een heel zieke kaart. Yo. Oké, nice. Ik ben zeer tevreden over deze set. Ga straks in het boekje eens kijken wat er nog allemaal meer in deze set zit. Sowieso die Pikachu kaart, want Pikachu's zijn sowieso al veel waard.
Die zal sowieso veel waard zijn. Maar ik ben wel heel erg benieuwd naar, naar de rest. Om even zo vast te houden. Wat er nog meer allemaal voor speciale kaarten in zitten. Solrock. Tracking Shoes. Metang. Oddish. Pancham. Switch. Snowrunt. Larvesta. Thievul Alternate Art. Vet. En een Zacian Holographic. Oké. Vette Thievul Alternate Art. We boffen. Holy shit. Wat een kaarten. Die we gewoon poelen. Niks mis mee. We hebben een Metal Energy, een Dusclops, Tracking Shoes, Laron, Execute, Rockruff, Purloin, Love Disc, oh, ging iets te hard, Chatot, Zeroot en Regigigas V. Die niet scherp wil stellen. Regigigas, doe even scherp stellen voor mij. Dankjewel. Dus een oké kaart, niet heel bijzonder natuurlijk, maar. Energy, Electric, Lost Vacuum, Great Ball, Bidoof, Potion, Glaring Mr. Mime, Sunkern, Coughing. Oké, een Reverse Holo Energy en een Luxray. Ik wist helemaal niet dat die in deze set zaten. Ik hou wel van Reverse Holo Energies, die vind ik wel vet. Oh. Daar gaat een water energy. Niet heel spannend, maar toch. Nog twee pakketjes te gaan in de Crown Zenith. We hebben een dark energy. Digging Duo. Oh fuck. Shaman, Crushing Hammer, Starly, Scyther, Emolga, Yungoos, Cherubi, Love Disc, Pangoro. Dat was een iets mindere, maar dat is ook niet erg. We mogen wat mindere pakjes hebben. We gaan naar het laatste pakje. Mooie verpakking trouwens ook, een beetje zo goud. Laatste pakketje. En dan gaan we daarna het boekje er heel snel bij pakken. En dan daarna zie ik jullie in TCG Live. We beginnen met een kaart die we nog niet hebben gehad deze set. Een V-Star kaart. Crushing Hammer. Luxio. Ultra Ball. Purloin. Love Disc. Chatot. Yanma. Ponyard. Hey, Reversed Holo Energy weer. En een Blossom. Die Reversed Holo Energies vind ik wel echt vet. Nice. Goed, dan hebben we de kaart gehad. Dan laat ik eerst eens even zien wat ik heb gepoeld. Ik heb gepoeld een Reverse Holo Metal Energy, een Reverse Holo Lightning Energy, een Regigigas V, een Alternate Art Thievul, een Alternate Art Zacian V, een Rakasa V-Max, een Shiny Radiant Chargebug, een Alternate Art Comfey en natuurlijk de Pikachu waar ik het over had. Die sowieso veel waard moet zijn. En de Lucario 4-star die er standaard bij zit. Dat moet ik zeggen is geen slechte oogst. Ik pak heel even een boekje van de Crown Zenith erbij. Oeh, er zitten hele vette gold cards bij die ik niet heb. Ik zie die Pikachu er helemaal niet bij staan.
oh, hier moet hij pieken. Wow, er zijn wel heel veel hele vette kaarten die we nog niet hebben gepoeld. Die Zacian, oeh, die Zacian die we hebben, dat is ook een hele rare, zo te zien. De Pikachu ziet zo snel niet staan, dat is op zich niet erg. Ik ga online wel eens kijken wat die doet qua prijs. Ja, in ieder geval, ik zie jullie zo meteen bij TCG Online. Tot zo. Daar zijn we weer. Vandaag, in dit gedeelte van de video, gaan we 404 online pakjes openen. En we beginnen met Silver Tempest. Oké. Okay. Reuniclus en Frostlass. Darkness Ablaze. Kon je niet ook alle... Ja, collect all. Maar dan zien we denk ik alleen niet volledig wat het in zit. Ik durf er niet op te drukken, want anders ben ik zo'n 404 dat hij alles gecollect heeft. Dus gaan we niet doen. Oké, je moet echt klikken. Oké, nou, Semipour, Gloves, Glary, Mr. Rhyme. Nog geen hard hitters. Kuvant, Rose, Lipard en Thievul. Nog een Darkness Ablaze. Ducklet, Spinarak, Rare Fossil, Skitty, Volcarona. Nog een Darkness Ablaze. Larvesta, Pansier, Gotharita, Pokémon Breeder. Oeh, een Full Art Center Scorch V. Vette kaart. De eerste hitter. Morlul. Sinistee. Simisear. Toxtricity. Manectric. Dectrio. Ursaring. Golurk. En Mimikyu. Nippopotas. Skarmory, Solrock, Karrablast. Oeh, Grimmsnarl V-Max. Die is vet. Golett, Santa Scorch V, Laron, Rose Tower, Eternatus V, Vanillite, Klink, Yellhorn, Flaffy, Manectric, Snubbull, Skarmory, Charnodic, Glimbu Tangle, Galarian Mr. Rhyme, Toxel, Dunsparce, Ductrio, Vampoor, Holographic Toxtricity, Grimer, Familiar Bell, Birdkeeper, Larvitar en Talonflame, Rowlet, Staravia, Corvusquire, Corviknight, Stunfisk V, Starly, Morlul, Kabu, Kangaskhan, Exelgore, Diglett, Hippopotas, Hiding Darkness Energy, Dracofish, Hippowdon, Sinistee, Gothita, Fletchinder, Jigglypuff, Granbull, Vanillite, Aron, Rose, Golizapod, Staraptor. Hey, we gaan nu naar Battle Styles. Glammeow, Rolycoly, Grumpig, Single Strike Energy, Flapple V. Oeh, Pokémon Go, Bidoof, Wimpod, Egg Incubator, Slowpoke, Dragonite V-Star. Hele vette kaart. Onix. Xatu. Magikarp. Sylveon Holographic. En dan gaan we weer terug naar Darkness Ablaze. Met een Mareep, een Larvesta, een Dedenne, een Beartic en een Serena. Pokémon Go. Spinarak. Slowpoke. Chansey. Gyarados Holographic. Terug naar Darkness Ablaze. Rookie D, Nickit, Struggle Gloves, Diglett en Gothitelle. Een Snubbull, een Toxapex, een Ferret, een Fennelux en oeh, een Golden Card en Capture Energy. Ik denk het meeste waard van wat we tot nu toe hebben geopend. We openen nu Lost Origin.
met een Paris, een Porygon, een Iskan, Squawet en Mimikyu. Mawile, Luftisk, Cascoon, Carvink, Chandelure Holographic, Pikachu, Shellos, Torkoal, Sableye en Pyroar. Spinarak, Silcoon, Porygon 2, Machop en Porygon Z. Slugma, Litleo, Haunter, Glastrier, Trevenant. Darkness Ablaze met Grimer, Golisopod, Swilus, Blowing Strike en Pokémon Breeder Nurturing, goede kaart. Sentret, Steenie, Carnivine, Darmanitan, Toxtricity, Teddiursa, Paris, Lunatone, Heat Energy en een Charizard V. Ducklet, Paris, Staravia, Solrock, Darmanitan, Aron, Gotita, Parasect, Toxtricity, Melmetal, Jigglypuff, Pampor, Hiding Darkness Energy, Dragon, High Dragon bedoel ik, en Eternatus V, Spinarak, Sinistee, Dartrix, Paris, Kangaskhan Holographic, Purloin, Rose Tower, Rose, Simisage, Fenelux, Rookie D, Carablast, Shinotic, Ursaring en Scissor VMAX. Oeh, dit is een hele vette kaart. Morlul, Mareep, Dartix, Aron, Butterfree VMAX, ook weer een vette kaart. Pansir, Hippopotas, Glimbutangle, Kangaskhan, Hippowdon, Skitty, en Fletchling, en Relicanth, en Shinotic, en Decidueye, Bounsweet, Klink, Fletchinder, Galarian Darmanitan, en Blaziken, Fennelite, Spikemuth, Pierce, Flygon, en Thievul. Trapinch, Grimer, Dartrix, Dartrix, Golurk, Passimian, Bounsweet, Poltegeist, Clang en Swanna. Ik wil eigenlijk toch, ik ga toch testen wat Collect All betekent. Pakt hij dan alle kaarten? Ah, nee, ja, hij heeft alle kaarten gepakt. Oké, dat is op zich niet erg. Dan gaan we ze zo allemaal langs. Dan hoef je er gewoon niet allemaal op te noemen. Even kijken waar de vette kaarten zitten. Oeh. Die is vet. Is de Wien Lilligant. En Phyrexian. Oké. Vet. Wow, yo. Die is vet. Die is vet. Die is vet. Oeh. We hebben zowel deze. Als deze. Wow, yo. Vet, vet, oké. Okay. Wat hebben we nog meer gepoeld? Qua vette kaarten. Oh, het is op type is het, denk ik. Als ik het zo... Nee, toch niet helemaal. Oeh, Hisuian Decidueye VMAX, oké. Okay. Darkrai VMAX, oké. Okay. Die hadden we gezien al. Yo. Die zijn heel ziek. Ook die man in het echt. Ook wel vette fallings. Rainbow Aerodactyl. Aerodactyl VMAX. Vette Spiritomb kaart.
Wat hebben we nog meer? Oké, dus full art. Ik zie hier wel... deze is vet. Deze Ho-Oh is vet. Deze Reggie Draco VMAX is ook vet. Ja. Allemaal vette kaarten. Die is ook vet. Volgens mij is dit van de nieuwste set die we vandaag geopend hebben in deze video. Oh, dat was niet de bedoeling. Een vette Espeon kaart. Deze is ook wel vet. Misschien dat ik die in het echt wel heb. Kijk hoeveel kaarten. Heel vet. Die is niet vet. Spark. Ah, het is een rainbow. Ah, deze heb ik in het echt ook. Heb ik die niet gegrade, die box op disaster? Ah nee, ik heb de fan gegrade en de level ball. En die. Dawn. Nice. Kijk, we krijgen een hele hoop credits. Bedankt voor het kijken van deze video. Vond je het een leuke video? Doe een duimpje omhoog. Zie ik graag bij de volgende keer weer. Adios, amigos.